van de laatste boeken dat ik gelezen heb is van Ilja Vijver geweest. Alcibiades en ook Hotel Europa. Eigenlijk vond ik ze alle twee wel erg goed. En Alcibiades vond ik vooral goed omdat het de democratie een beetje benaderde en de oligarchie die ook tegenwoordig iedere keer naar voren komt. En dat was eigenlijk voor wat het hier eigenlijk aan het gebeuren is. Dat het die strijdvaardigheid tussen drie wereldmachten eigenlijk. En Hotel Europa vond ik ook een heel mooi boek. Omdat er ook iets verteld werd over Giethoorn en ook over Venetië, maar ook voor onze prachtige Giethoorn. Dit is in ieder geval wat ik te vertellen heb.